Auto is nog 100 meter van het startpunt. En de start is gevallen, begin met een galoppaarden voor Great Love Story. Great Love Story springt. De andere deelnemers die wel meedoen aan het duel om de leiding zijn Hamilton, Quick, Ultras, Assen aan de buitenzijde, Future, Boko, Fleur, Zwageman ook goed weg aan de binnenkant. En Vincent ligt gelijk vijfde. Ze gaan de paarden de eerste bocht in. Leiding daar in handen van Hamilton, Quick. Aan de buitenzijde probeert Future Boko naar voren te komen. Ultras As gaat aan zijn binnenkant mee. Daarachter in de tweede spoor Vincent. Daarachter aan de relingzijde Fleur Zwageman. Zesde plaats is voor Tortuga B met Dion Tesselaar. Daarachter op anderhalve lengte ook aan de relingzijde Gideon Harenka. Daarachter weer op anderhalf twee lengte volgt Forrest Baint met aan de buitenkant Deposito. En laatste is A Great Love Story. Dan gaan de paarden de rechte lijn overzijde door. En daar gaat zo meteen een kort duel om de leiding komen. Dat is echt heel kort, want Hamilton Quick weert de aanval af van Future Boko. Daarachter kan Future Boko misschien wel naar binnen, maar dan moet hij zich terug laten zakken. Dat heeft Blonk al lang gezien. Die wil achter de vlieger met Ultras As. Vincent zit in het tweede spoor en daar zal hij waarschijnlijk ook blijven. En dus is Blonk nu aan het inparkeren. En dat doet hij gedurende de linkerbocht. Deelnemers komen zo meteen de rechte lijn voor de tribune in. Leiding daar nog altijd in handen van dezelfde deelnemer Hamilton Quick. Hamilton Quick, daarachter Ultras As. Het is gelukt. Future Boko ligt aan de reling. Het eerste paard aan de buitenkant is nu Vincent. En achter Vincent is heel slim naar het tweede spoor gegaan. Thomas Bos met Fleur Zwageman. Die laat zich door Robin Bakker fijn naar voren brengen. En zo gaat het in een niet al te hoog tempo voor de tribune langs. Gaan de slotkilometer in. En op weg naar de runnersbocht leidt daar in de PD-kleuren Hamilton Quick. Hamilton Quick, de vlieger kijkt een keer over de schouder. Ligt daar tweede met Ultras As. Ziet aan de buitenkant Vincent. En daarachter aan de relingzijde volgt Future Boko. Fleur Zwageman wordt gevolgd in de tweede spoor door Tortuga B. Ook Tesla heeft een fijne rug gevonden. Aan de relingzijde ligt Forrest Baint. Aan de relingzijde daarachter de gouden helm van Finn Verkijk. En die rijdt Great Love Story. Daarnaast in de tweede spoor Gideon Harenka. En op zijn eindsprint moet vertrouwen Deposito. Die ligt aan de staart van het veld met Luit de Vries. Tempo vooraan gaat nu ineens omhoog. De leeuw trapt op het gaspedaal. En de rest reageert. Ze gaan op weg naar de laatste bocht. Hamilton Quick leidt. Buitenzijde nog altijd Vincent. Daarachter aan de relingzijde Ultras As. Fleur Zwageman maakt zich op voor de eindsprint. En dat doet inmiddels ook Tortuga B. Die gaat binnendoor bij Fleur. Want Fleur gaat alvast naar het derde spoor. Zo gaan de paarden de laatste bocht door. Dan loopt Tesla zich even vast. Want Fleur Zwageman sluit dat derde spoor af. En zo zijn ze halverwege de Tjarda bocht. Maar Tesla kan daar gewoon tussendoor. Fleur Zwageman gaat naar het vierde spoor. En dus komt Tesla nu vrij met Tortuga B. Nou, laat maar eens zien dan wat hij kan. Daar komt Tortuga B aan de buitenzijde. Tortuga B neemt de leiding over. Tortuga B heeft een lengte. Tortuga B heeft twee lengte, maar meer wordt het voorlopig even niet. Tesla doet er weinig meer aan. Hij gaat hem winnen. Go baby, go go go. Eindelijk Tortuga B. Tweede plaats voor Hamilton Quick. Derde, Gideon Harenka. Vierde is Vincent.